Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. We're halfway there when the rain came down on the day I cast me up to a flat downtown on a fine soft day. And I asked your friend, what's a fella do? As her hair was black and her eyes were blue. I took her hand and I gave her a twirl. Oh, and I lost my heart to a Galway girl. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast onder de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Hij speelt de proto solo, is al jarenlang muziek. De prachtige platen uitgebracht al. Maar de onleiding is dat hij met zijn maten 2 grote concerten horen zal onder de titel Frisicana. De goede versteende weet dat ik dank het aan Marcel Smit ha. Pieter Wilkes, Gurbe Douwstra, Ben de Oren hier. En ga ik al eens even aan tafel zitten. Het liep mij wel eens leuk om even met Marcel te praten over de muziek, de passie, het heden, het verleden. Marcel, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, nou, dankjewel. Dank voor de uitnodiging. Hoe is het? Ja, heel best. Strierbest. Ja. Drok? Ja, leuk drok. Er komen al die dingen op die paard als things van hoe is het mogelijk en alle leuke dingen die neem ik om en dan denk ik daar haast wel, ik drok, ik ben thuis aan het verbouwen en dat soort dingen weer. Dus dat haast er dan nog bij. Maar als het door de muziek gaat, maak ik absoluut net klaar. Ik word hartstikke best. Al die leuke projecten. Wat wel grappig bij die is, ik merk bij mij nog steeds de verwondering dat het deze kant op ging is bij die. Hoe lang bist u al bezig als muzikant eigenlijk? Nou ja, dat is op zich wel een goede vraag. Dan mag ik even waarom brengen. Ik heb volgens mij mijn eerste singeltje uitgebracht in 2008. Dus ik met 15 jaar Marcel Smit. Ja, maar dat vind ik, zo'n concert zou ik nooit organiseren. Dus 16 jaar Marcel Smit zou dan beter bij mij passen. Ja, of 16 en een heel. Of 16 en een heel, 16 3/4. Ja, een beetje dwaas. Ja, maar ik merk nog steeds de verwondering bij die van, goh, ik ben al zo via kaam en ik krijg nog steeds leuke opdrachten en vragen en concerten. En wat dat ervaar betreft het nog steeds op die manier, dus. Ja, echt. Ja, en ik denk dat de kracht is, want anders zit ik niet aan. Dus ik ga zelf, in wat ik doe, ga ik een heel soort willen. Ik doe net alles, dus ik ben wel kritisch. Omdat je hast een bepaalde tijd en in die tijd mag je doen. En als dan shows naar wat dan elke keer weer op die paard komt, vooral de onverwachte dingen. De Camon samen weer in België met een gigantisch leuk project. Nou ja, dan showen we dan weer eens. Ja. Hoe shows u die zelf? Bist u meer tekstcrewer of bist u een echte songwriter? Of een combinatie van die twee? Ik denk combinatie. Ja, Want ik weet dat je een heel productief toen die teksten besteedt. Ja. En daar best ik heel fanatiek in. Ja, daar ben ik heel kritisch op. En ik inwoorden. En als ik nog mijn eerste teksten weer waarom luister of lees. Dan denk ik, oké, dat hiek nog heel oors dingen. Of hiek misschien wel helemaal net dingen. Maar dat jet wel bij de tijd, zeg maar. De mag ergens beginnen. En ik soms ook wel eens dingen op voorbij komen dat ik denk van, hier dat kat oorzien of hier dat kat oorzien. Maar dat zijn dezelfde dingen die ik doe extra die. Maar doordat je mee bezig bent en doordat je het oppakst en het absorbeert als een spoens, ik wil beter worden. Ik wil in alles wat ik doe, wil ik beter worden. Maar anders had het geen doel. En dat had ik dus ook met teksten. Dus ik lees een lot elke keer hier. Ik daag mezelf meer uit met bepaalde dingen. Wat een mooi voorbeeld daarvan is dat ik nu een soort van woordsjonger ben voor de gemeente Tietjerksterdeel en Karspelen. En daar heb ik wel even een nijtocht. Maar al vrij gauw ik zijn, want dat daagt me op een hele andere manier uit om teksten te schrijven. Dat is een beetje een rol, zodat de gemeentedichter er is. Ja. En de dichter van Friesland, des vaderlands. Dus daar haast nog in de woorden de Marcel Smit
Ja, ze hier er net echt een naam voor. Dus de gemeentelijke dichter, dat was de Waartsjonger. Ja. De Waartsjonger, sorry. De Waartsjonger, omdat het van Karspel en het sterkste deel is. En dan is het voor die twee gemeenten, die hele bijzondere dingen wat er speelt. Zoals bijvoorbeeld Lintjesregen, dat was mijn eerste opdracht. En dat is natuurlijk wel een onderwerp waar ik wel wat me koe. Maar dan was daarin lijsten laten weer heeg, weet je wel. En dan ben ik wel heel erg mierenneukerig om daar wat moois van te maken. Maar ik gek voor de uitreiking voor de cultuurprijzen, of straks voor de uitreiking voor de ondernemersprijs. Ja, dan is het verhaal misschien tinder, maar de uitdaging des te groter om daar wat moois voor te schreeuwen. Ja, want dan gaat het dan puur om een heel nummer was het schroest van zo'n evenement? Of tekst zei en ik muziek. ga eigenlijk wel een nummer kleed lezen en ik maak je een nieuwe tekst erop? Nee. Dus je mag echt een heel nummer componeren. Ja, maar dat is ook de uitdaging. Als dat is de is wel uitdaging voor. Dus, en ik begin eigenlijk altijd. Ik heb wel eens een melodie dat ik denk. En ik zet ook wel eens nummers oor voor Frisicanen. Dat ik wel eens voor oren, voor oorartiesten. En dus ik dan haast vaste giet. Dan is er al een melodie. Maar ik begin het liefst blanco met de tekst. En dan kan het verhaal nog alle kanten op. Hè. Dus, maar de opbouw ook. Dus doe kerst nog in een meisjongen, doe kerst het refrein, Saher, doe kerst het brechtje plaatsen, Westworst. Maar ik ben eigenlijk altijd wel, er moet wel verhaal in zitten. Dus het had meestal, het is een begin, een midden en een slot. En dus ik hou wel van een vestwerk wat mij says. Ik hou net van... bijvoorbeeld met die lintjesregen, Lintje, wat best wel mooi. En dat krijg ik mijn straat net uit. Nee, dat ik nou net jong. Nee. Maar dan ook er dieper op in. En ik had dat vestje bijvoorbeeld neemt in het Sintje. De mensen, dus dat is een stukje uit de tekst, ze krijgen ook gauw een kleur als ze in het Sintje zegt. En ik had als een gewaak soms kreun. Dus haar risping is verneemd, het werd vaak vergees verdeeld. Het is een soort van medicijn dat al heel gauw heel goed voelt. Dus en het moet een beetje rimje, dat ben ik altijd wel voor. Dus ik hou ook wel van vestjes die dat net hadden, sommige. Maar dan denk ik altijd, zodat nou te kwart komen van degene die het skreun had, dan kon er net op een goede witten komen. En ik lees dan heel vaak dingen aan de kant. Ik denk, nou, pak het later wel weer op. Net goed genoeg. Ja, in dit geval zegt u wel met deadlines dus. Ja. Kies er wat oer? Want ik bedoel, van diezelf kun je zeggen, ik verzamel eerst 5 of 10 nummers en dan maak ik er een album van. Ja. Tenminste, dat kan. Ja. In dit geval, die lintjes, dat is een verste datum. Dat is een datum, ja. Kies er wat oer? Want dan moet je wel creatief bezig zijn. Ze zijn bij de gemeente weer dat wel leuk, want mijn contactpersoon die zei, de dichter die hier dan meestal een weekend neder en dan weer er een gedicht. En ik zei, ik ga hebben als minimaal 4 weken van tevoren. Want ik weet echt net hoe druk ik het ha. Als ik een weekend heel speelmaat en druk ben met van alles en nog wat. En al die rode projecten in agenda staan ha. Dan wordt het lastig. Maar dan kom ik bij de uitdaging. Dan is de uitdaging wel om er iets moois van te maken. En die deadline, in principe viel dat net als lekker. Maar... als het te kwaad is, zoek me er misschien net noffelijk onder vielen, want dan had ik het idee dat ik er misschien oor afvlieg maak. En ik wil niks oor afvliegen. Ik wil 100% achter het werk staan wat ik uitbreng of aan een oor jou, aan een gemeente of aan een oorartiest, collega's of zo. Dus maar daar wil ik 100% achter staan. Bist u zelf een man van lintjes trouwens? Nee. Ik hoef je lintje. Nee, hoe is het? Nee. Maar weet je wat het mooiste is? Dat ik ergens speel en dat mensen altijd bij mij komen en zeggen van... wie hebben het om dat vastgehouden? En dat is mijn lintje. Mijn lintje die kreeg ik heel vaak als reactie bijvoorbeeld nog op een pad van die. En dat is een nummer wat me gewoon elke week... ik wil net zeggen achtervallen, want ik vind het heel bijzonder wat het nummer dingen had en nog steeds docht. Ja, het is die best streamde nummer, hè, zeg ik op Spotify. Ja, iets van 24.000 lees ik? Of? Nou, dan is juist een oor de kop en die zit dik over 1 miljoen. Of over een paar miljoen al. Dat is mijn harde poeg natuurlijk, hè, met het doorlezen. Maar die zit net onder mijn naam. Die zit net op die listje, nee. Maar die is echt, dat is gigantisch. Volgens mij is het het meest streamde nummer van Friesland. Op een naaie en dan komt mijn harde poeg. Dus dat is ook heel bijzonder.
Ja, nee, ik zeg op 10 Spotify-listje. Een pad van die 24.000 keer. Dat is Ja. knap trouwens. Ja, hè? nou ja, dat is Ja. hartstikke mooi. Ja. Maar goed, er is nog een grotere hit op... Grotere hit. Het is een hele oude hit. Dus als ik een pad van die ergens spelen of zong, of dat je houdt nog steeds, dat is meer lintje, zeg maar. Meer hoef ik niet. En ik had het net scrum met die intentie, hè. Ik had het maken, omdat ik dacht dat het goed weer. En dan brengt ze het uit en dan krijg je het uiteindelijk nog steeds, elke week, zo'n nijsleep. En ja, dat is denk ik dan een goed vestje. Oer views sprutsen trouwens. Als op de Red Hot Peppers tekst van YouTube. Komt op 162 weergaven van Kiss Me Quick. Leeuwarden, 1961. En de harkers zijn al, wat denken wij, begint hij daarover? Dat had alles te krijgen met die baken, hè? Het zit er nog maar kret op, hè? Ja, hè? Het zit er maar kret online. Ik kwam er per ongeluk achter. Omdat ik dus zocht naar het nummer. Ik had het nummer wel. Maar ik wist net dat het ergens online stond. Het stond net op Spotify en niks. En toen dat had ik in het boek staan. Aldehoven onder de 60's onder de Aldehoven. Ja. Van Derek Kamminga wie dat boek. En dat had ik toen ik B&B halen. En ja, daar is voor mij eigenlijk een beetje bij mij begonnen. Ja. Baken Henk. Ja. Ja. Henk Dalstra. Straks even Leeuwarden. vertellen. Ja, ben ik heel benieuwd naar. Ja. We zetten nu daar met Steve Earle trouwens. Singer-songwriter. Ja. Stoere man, Amerikaan. Echt Amerikaner man. Beetje wat rauwe stijl had hij. Ja. Is dat wat die jongen spreekt? Nou, ja en nee. We hebben begin juni naar hem Tarwest in de Oosterpoort. En together met onze maat Rinto. Rinto Bekkema, de tattoo-artist. Had je les niks zitten? Niet voor met zijn 40-jarige jubileum als tatoeëerder. Ja. Dus we gaan wel eens even naar een concertje daar. En zo nou en dan, als het wat uitkomt. En Steve Earle wie akoestisch. En dan is het heel stoer, maar ook heel kwetsbaar. En ik denk dat ik me daar gewoon een beetje mee identificeren kan. Dat ik het in een moment de grote bek iepen ha en een heel vrolijk nummer door mij een tekst was zei van we slaat dat nou weer op. En dan een moment deze serieus ben. Dus ik denk dat het daarbij komt. Ja. Steve Earle hier zo'n woordpiek wijzen kan. Nou ja, dat de grote bek en het liedje had je net. Ja, en de woorden zei ik was een beetje Texas van Friesland. Dat is een cirkeltje doen, hè? Ja, een cirkeltje doen. Zo'n man, zoals Steve Earle, dat gist daarheen, zit hij dan al in? Had hij een complete band mee? Die wie nou helemaal alleenig. Ik ging dus wel maar dan mijn band. En ik vond het juist wel nieuwsgierig om eens een keer gewoon te zien wat die man met een gitaar op het podium doet. En dat is gewoon geweldig om te ervaren. Ja. Doe eerst altijd wat van concerten. Ik pakte al die dingen van op. Dan, hoe bepaalde mensen dingen aankondigen. Ik dingen wat ik van denk, nou dat zoek ik dus nooit aan. Hij zei bijvoorbeeld continu op zijn horloge. Nou, dat vind ik echt heel, heel irritant. Dat is wel vervelend. Dat vond ik heel vervelend. Ja. Maar ja, dat is zijn ding dus. Dus dan denk je, dat maak ik dus nooit aan. Hè? Want ik vind het nou vervelend om naar te zien. Dus daar leer ik al die dingen van. Hoe er iets aankondigt, hoe er iets brengt. En ik had Steve Earle gekozen omdat de Galway Girl, dat brengen wij in het Friesikane project, maar dan in het Friesk. Ja. We beginnen even naar Paketa. Straks praten we erover, maar nou even het nummer wat correct op YouTube staat. The Red Hot Peppers, Kiss Me Quick. I just can't stand this away. Cause your lips I long to know. Oh, that kiss will open heaven's door, and we'll never stay forevermore. So kiss me quick, because I love you so. Ik zit er maar even bij van mijn gast van Joert, Marcel Smit. Groep uit Ljouwt. En ik geloof een best wel populaire groep in die tijd. Ze haken naar de oorlog. Wie het dansorkest van de stad Leeuwarden nou? Ja. Leeuwarders. Paken Henk, wie won echt een woordpiek of net? Of, nee, die kwam wie echt een Ljouwter? Ja, een stadje. Ja, mijn moeke die komt van de stad. Ze woont in Belgaat. Ja.
Dus, en dus hij komt van de Westereen. Ja. Nou ja, en mix dat en dan krijg je mee. Ja, dan komt hij in Burgermut. Ja, dat, komt snel in Burgermut, dat ja. klopt al heel aardig. Het zit wel op die site, dat is een soort van biografie. En daar vertelt het verhaal. Ik wil door de Paken, Ja. Henk. Want had hij daar een beetje oorstutsen? Hoe maakt dat zien? Ja, nou ja, dat stimuleert? met terugwerkende kracht ging ik zeggen, ja, we paken wie gewoon muziek. Opa, hè, want wie natuurlijk die auto, dus voor mij wie dat opa en oma. En dat wie gewoon altijd muziek. En die klarinet, ik vond dat jonkje fantastisch dat we er kwamen, dat er even een stukje spelen. Moest natuurlijk even. Ja, en dus dat werd toen de cat, ik denk een dag voordat de deur ging, toen zei er, moest die klarinet straks even metnemen, hè, want die is van die. Nou, ik zei, hopen zo ver is het nog niet. Nee, maar ik zeg, wel zeker weten de storm krijgt, dus dan moest hem zo meteen even metnemen. Dus ja, dat is heel bijzonder. Ja, wat had hij nog meegekregen van die muziek, zeg maar? Net vol. Nee. Hij had mijn zoon, die is nog 14. Dus dat is net in het begin, hè. Dat was in 2008, toen mijn singeltje uitkwam. Hij had mijn zoon nog op een Jermshoon, toen die kat uit het ziekenhuis bij kwam en daarna je er overleden. Ja. En dus dat wie kat en hij. Ja. Dus al die albums en de successen. Nee, dat had hij net meegekregen. Nee. Hij kon ook niks met snaren, dus gitaarspelen, dat vond er helemaal niks. Dus hij wie klarinet of oren blaasinstrumenten. Maar ja, en hij had nog les gewoon van de Paken van Pieter Wilkes. Dus ja, dat is mooi dat dat nou ook een van mijn maten is. Ja, het cirkeltje haast erom. Hè? Ja, om dat is een flauw cliché Ja. te nemen. Ja. Die eerste stap, maar wie dat? Een beetje tekstknoeien, een beetje ziekje. Hoe je dat bij die omhoog kwam. Ik bedoel, misschien wie hij dan een inspiratie. Maar Ja. het begint toch vaak op een zolderkamer thuis te Ja. knoeien met een gitaar. Of wie toch eerst wel de teksten best mee bezig? Nee, eigenlijk wie het gewoon zo dat oorlog werd feest weer. En werd een stier te zongen. Dat die maakt al gauw plak voor mij, zeg maar. Dus er was altijd wel een van mijn kameraden of van het voetbalteam. Of dan bijvoorbeeld wie mijn hele groep uit de Westereen waren in Centerparks. Of we gingen met een voetbaltoernooi. En dat er dan een zanger wie of een band. Dus zijn ze gauw, hier kan een beetje zongen. Maar ze maar dan ook even zongen. Dus ik zong van alles, mij. Ik ga ook wel eens... was een beetje naar voren treun. Ja, nou, maar ik vond het ook leuk om te doen. Dus ik ging er geen moeite mee. Ja, geen ruzie. Nee. Ik mocht er graag staan. Ik mocht graag met een microfoon in de hand staan. En ze hebben hele leuke dingen. Ik ging mijn hele ploeg naar Duitsland daar. En laatst kwamen er nog foto's voorbij. En dan gingen we met Triedeman naar Wildingen. Hier we al die hoesjes gehuurd. En dan hik ik dan gitaar mee. En ik viert nog dat ik een snaar steken. En er was hier een boosmaker uit de Westereen die zei van, ik ken wel een beetje Duits, wie strunnen hier ergens een paar snaren op. Dan had hij 3 uur voortwest in een auto en op een gegeven moment bij meesken thuis. En dat die man via een café weer zo dan, ik zie wat snaren erop, dus ik kon weer verder spelen. Nou, van dat soort dingen. Maar daarvoor dus, voordat ik speelde de zaak, ik speelde pas gitaar van om in 18 of zo pas. Ik ben heel laat begonnen. Maar daarvoor ben ik altijd ontjongen. En ik werk nog DJ in Badhoes in de Westereen. Ja, dat is de per die Ja, hè? een Ringo op snee en medjes. Wist u de roepende DJ van de Goedemiddag dames en heren? Of is er meer de plaatjes onderkoor? Nee, dat wie die happy hardcore scene, zei ze maar toen. Net praten, maar draaien. Ja, hè, dat wie en dat mooi in elkaar mixen en dan iets van die draaitafels, dat vond ik beren interessant. Ja, en toch is hij net in troggang. Nee, het is op een gegeven moment, eigenlijk is het kan. Ik ben trouwd, 16 alleen. En toen was ik mijn naam op een vrijgezellenfeest. En toen hier mijn vriend die betocht, we nemen mij naar een studiootje. Dat weer ergens in Ljout, achter de meer ook. Ik weet niet, van mij beziet het niet meer, maar toen ik kwam, toen dacht ik, we zitten ergens in een vaag bordeel. Want zo'n gevoel hier bij, dus dat bij al die vliebedekking en ik denk, ja, wat doen we hier? Maar toen op een gegeven moment, en toen had ik dus een aantal festjes in song, mij. Geluidsband, dus dat wie gewoon die UK karaokeband van internet waarschijnlijk. En wie zong de mij, en onder andere Cliff Richard en de Young Ones, en dan weer die vriend van mij, weer de Young Ones dan. Maar we wisten de tekst net, hier is het weer haast maar wat. Maar het wie gewoon, wie kregen een cd'tje in mijn huis. Mijn peer van die, vestjes vol raas natuurlijk, want de achtergrond kon het weer een 15 idioten. Dus, Had ze het nog wel net? hield je ergens onderin door, dus zal er nog wel wat wijzen. Maar ik merk al omheen komen. Nee. Maar dat mag er nog wel eens wijzen. Maar wat het leuke ervan weer, ik dacht, dit wil ik nog een keer.
Maar dan, toen speel ik net een beetje gitaar. Ik denk dan wil ik de versjes doen die ik echt zelf ook leuk vind. Want dit weer een beetje voor me uitkoden. This is the moment van René Vroger, die ik bijvoorbeeld ook nog. En die heb ik later ook nog gezongen op een bruiloft van vrienden van mij, Kret en hij. En toen dacht ik, dit wil ik nog eens een keer doen. En dan mijn gitaar. En toen zitten gaan. Ik met 2 vrienden toen. En die kon een beetje gitaar spelen. En daar had ik wat akkoorden van geleerd. En toen had ik die versjes opgenomen. En ik ging één versje toen al een beetje skreun. Dat die Goudjeblom. Goudjeblom, hè? Ja, dat is een van de eerste lees ik. Ja, en dat kwam bij Gurbe te lonen, Radio Vascopola. En die begonnen te draaien. En toen zit ik in de auto, toen sloeg ik wat op het dashboard. Ik denk, die radio had storing. Want dat is dat cd'tje voor mij. Maar dat weer Omroep Friesland. En toen kreeg ik vleugels. En toen dacht ik van, wat nou dat ik nog leuk vind. Dan begin je wat mij te doen. En ik kreeg er meer aardigheid in. En voordat het wist, 16 jaar of 15 jaar. Hè? 15 jaar in het vak. Ja, best wel een periode verder. Wat me opvalt, mijn maat naar Duitsland, ik dit weer, de groep jongens om die heen. Ja. Ik weet toen best ik met bier bezig geweest. Nog steeds? Ja, nog steeds. Het Leuke Weef. Maar ik werd een groep maten. Belangrijk voor die? Ja, ik maak wel mensen om je heen. Ik ben graag alleenig, dus het is misschien wel een beetje dubbel. Ik vind bijvoorbeeld, ik ga naar een bootje en ik vind het leuk om mijn vrienden voor, maar ik vind het heerlijk om even alleen naar de Marta. En dan smiek ik het aankruid en dan heb ik een notitieblokje en dan 40 kwartier gewoon. Ja. Zo, dat vind ik heerlijk, om even niks te hebben. En ik ben gek op mijn gezin. Ja. En dus dat vind ik heel belangrijk in mijn familie. Maar beide dus, de maatschap van die maat, een groep jongens om die heen. Ja. Lolmeidje. Ja, wie ben je maar één keer, tenminste voor zover we weten, op dit stuit. En het wordt het meestal ook net zo lang, hè? Nee. En ik had een versje, dat zit me wel na onthard, dat heet Engelding. Dat zit wel op Spotify, mensen, en dus dat zit ik wel ergens op YouTube. En dat gaat erom dat ik een keer of 2 in Engeltje op schouder waar ik bewust van ben, zeg maar. Hè? Dus en ik ben je nog. Dus ja, ik weet niet dat er de 4e keer wel wegkomt. Nee. Dat wil maar de hinderhuis meenemen. Ja, maar. Ja. Hartstikke gelijk. En dan vooral bij, nou even niet alleen op bier. Luke Bryan, geven we draaien. Ja. Drink a beer. Ja. Had dat iets met het leuke wief te krijgen? Ik denk het net, hoor. Nee. Het had met 2 dingen wat ik te gek vind. En dat is wel heel bijzonder gecombineerd. Het is gekund door Chris Stapleton. Ik vind Chris Stapleton te gek als screwer. Had ik een soort inspiratie uit die muziek. Die man kan echt gewoon een verhaal heel goed opschreeuwen. En ik nog zo'n goede melodie bij betekenen dat het echt gewoon knijterhits binnen. En Chris Stapleton, voor de mensen die hem net kennen, dat is in Amerika gewoon een hele grote artiest. Een van de grootste, hè? Luke Bryan heeft 60 miljoen albums, weet ik het wat. Dat gaat gewoon nergens hoor. Die spelen in stadions, die hebben we hier net eens in Nederland. Die laat je om daarheen, zeg maar. En Drink a Beer is country Chris Stapleton, maar dat is een Oostkiet-versje. En ik hou wat met sad songs, met trieste versjes. Ik hou ook van hele grappige versjes. Maar sad songs, die rijdt je die. Ja, dat was een murder ballad krijgen. Ik ga ook als een murder ballad. Ja, maar dat vind ik te gek. Ja. Alleen, als er echt het diepste van het gevoel, als bij mensen komen was, dat zijn een paar dingen. Dat is natuurlijk humor en verdriet. En als ik zo'n versje jaar, en ik beloek dat op mezelf dan van mensen die verlem binnen, zeg maar in de reden van het tijd. Ja, dan krijg ik daar piekenvel van. En dan raakt het mee. En dan is het wel een country-achtige hit, wat eigenlijk een beetje te commercieel is, vind ik. Maar het is gewoon zo'n allemachtig goed nummer. En die ik echt zong in het Engels op 2 juli in Ries. En op 23 juli in Broeksterwaard. Ja, en wat dat precies inhoort, dat gaat Marcel aan zichzelf vertellen. Maar we draaien hem eerst. Luke Bryan dus. En ik nog een live opname, in dit geval van Drink a Beer. But the good Lord knows the reasons why, yes. Sometimes a greater plan is kind of hard to understand. Right now it don't make sense. I can't make it all make sense, so I'm gonna sit right here
Drink a beer, Luke Bryant. Die op het listje. En ik neem het altijd maar even het horrorlistje van mijn gast. Net omdat hij een hele slechte smaak had. Integendeel. Maar het is een horrorvraag om zeker in dit geval nog een muzikant te vregen om zijn top 5 keer te staan. Maar hij eruit kwam, gelukkig, en dan kwam dit uit. En hij is Marcel Smits. We kennen hem natuurlijk als muzikant. Associeer hem graag met de Westreem. Hij went alweer in Burgum, wat dat onbelangrijk. Wel echte woorden. Hingersbord onder woorden trouwens. Ja, heel bot. Ja, ik wil gewoon blij dat ik dat herinner. Zoest hij een leven vaststellen kunnen destijds jongens weer gaan verhuizen en wij gaan ergens in de Ronenstad wij? Nee, Ronenstad, sowieso net. Dood nog niet. Nee, echt net. Nee. Ik ben altijd, ik kom er een prutten. Ik wil voor werkdingen en zo. Maar had ik daarbij, dan denk ik van, man, de mooiste dik in de Ronenstad is de dik naar Friesland. Ja. Ik had er niks mee. Ik vind die drukte niks. Ik vind de mensen niks. Of ja, niks, maar in Friesland is oorspraak. Ja, oer generaal. En in hoe verder als die kant op komt, ja, hoe minder dat wordt. Ze praten mooi met die mij en doe best voort en ze had door die. Ja, dat gebeurt ook wel eens in de wedstrijd natuurlijk. Maar ze praten natuurlijk, daar heb ik wel graag horen, maar op een hele andere manier. Ja, ik vind gewoon de regio. Ik ga laatst een kameraad van mij die omschreeuwt zo mooi. Hij zei, Mars, wist je wat het is? Ik weet het. Ik zei, hoe bedoel je? Nou, hij zei de woorden. Hij zei, we zijn in 4 minuten. We gaan wetter, we gaan bosk, we gaan grijden. Waar vind je dat? Binnen 4 minuten erin. Ja, en misschien in combinatie met de vertrouwdheid van de mensen die skeerst. Dus hij is blij, mijn maat meer belangrijk, familie is belangrijk van die. Oprechtheid van de mensen, denk ik. Ja, en ik denk dat ze zijn heel emotioneel. Ik reken hem in de zaal weg onder. En ketsen ze een paar van die, dan komen we op dat nummer. Ik word regelmatig vreken om dat ergens live te doen. Ja, ik ken dat net. Ik wil al net dat ik een commercieel belang heb bij een oor zien deer. Dat vind ik al een vervelend gevoel. En dan maak ik het verdriet van een oor ook nog absorberen. Dat de Bengemon die kent het heel goed. Dat dit maar jongen dan. Maar ze maakt van mij draaien. Elke dag wel, maar ik kom net. Nee, alleen heb je mensen natuurlijk. Wat het heel dichtbij is. Als het echt privé is, dan is het privé. En dat shokt dan ook net als werk. Dan shokt het als privé. Ja. Dus dan is het oors. Dat hele muziekgebeuren, is dat het is geen hobby meer? Nee. Dat is ook net een baan. Nee, qua tiertsoort wel kennen, want ik kan het niet zetten. Maar het is, het leefste wat ik doe is friske muziek maken. En had je ooit tekst niet Engels kunnen? Engels net, Nederlands wel. Ja, Nederlands wel. En daar komt ik ooit nog wel, denk ik, daar wil ik nog wel eens wat meer mee doen. Net om het zelf uit te vieren, maar meer ik verhoor. Ik ben er wel eens voor vregen om voor artiesten te schrijven. Ik wil Hollandstalige hits. Dan kreeg ik een opdracht om te meezingen. Maar dat of het is een oorzetting van het Duits en dan maar naar het Nederlands staan. Dat doe ik zeer regelmatig. Ik ben gewoon opdrachten. En betalen opdrachten, gewoon werk. Vind ik heel leuk om te doen. Maar ik hou ook heel erg van de nederpop. En daar ontdek ik steeds weer nieuwe dingen in. Welke hoek van nederpop zit dat? Ja, waar ik ooit mee begon, dat wie ik wel een beetje. De dijk is ook schitterend. De scene misschien. De scene, ja. Maar Maarten van Roosendaal. Ik zit net in de palingsound, zeg maar. Als ik in de kroeg zit, wil ik André Hazes jaren, zeer zeker. Hazes is de basis in de kroeg. Maar dat zeg ik net zo gauw opzetten. En dat is het laatste van zijn listje. Mijn listje is mooi oors. En oormoorn is mijn listje weer oors. Want dat is het moment. Ja. Ik ben net idolaat van die en ik kan heel erg genieten van bepaalde dingen. Zeg ik laatst bijvoorbeeld ik begon met Maarten van Roosendaal. Ik had een nummer Doden met verlof. Dat had ik in een versie van My Baby. Nou, dat is echt een festivalbandje. En dat bleek dan familie te wijzen van Maarten van Roosendaal. En toen ik dat origineel jaren, toen zit ik met piekenvel achter YouTube. Zo denk ik, godverdorie, dat is echt goed. Hey? En daar had ik een friske tekst al op maken. Had ik nog net live bedacht. Dat had ik voor mezelf op maken. Maar ja, dat wil ik nog wel eens brengen, zeg maar ergens. Ja. Had je niet heel even dezelfde smaak hoor? Nee.
Nee, dezelfde smaak. Ik moet heel eerlijk wijzen. Ik ben op een gegeven moment, en dat weet ik wel, en dan gaan putte credits in naar mijn kameraad Rinto. Bij ons thuis die altijd radio en wie altijd muziek. Opa maakt altijd muziek, wie altijd muziek. Opa luistert putte naar Louis Armstrong, de oudere dingen, de jazz, de blues dingen. Bij ons thuis die altijd radio en meestal op Sky Radio, dat weer vrij algemeen. Maar ik was wel echt opgevoed met muziek. Alleen ik ging net een richting. In mijn jeugd, wie dat, dus toen ik draaide, wie dat die happy hardcore dingen en dat series die boom boom boom, ik hele dikke speakers in mijn eerste auto en dat was fantastisch. Wel grappig trouwens, dat is jaren later met het doel lezen. Ja, ik vind het fantastisch. Ja, eigenlijk een streamingshit scorest en... Ja, maar dat is gewoon een oordeel onder de jeugd. Ben ik de man van de harde pook. En dat vind ik prachtig. Ja. Want dat is, ik vind het gewoon heel mooi nummer. Zou er ik nog een jaren 80 remix van maken. Ja, geweldig. Ik hou ervan. Maar mijn smaak is toen ik voor het eerst met Rinto praatte. En daar via het nooit waar Steve Earle jadde. Toen ging het voor mij een doorriepen. En dat is nu 18 jaar in. Die door hier ik nooit iepen heen. En dat wie meer de singer-songwriters, dus het Americana repertoire. Goeie teksten, goeie muziek, goeie stem. Die verhalen klappen. En toen dacht ik, dit is wat ik mooi vind. Dus mijn smaak daarin is ook wel heel breed. Maar die Americana, die rootsmuziek, Frisicaana, dus hetgeen wat ik zelf denk ik doe, ken ik daar mij vergelijken. Ja. Daar heb ik een heel soort inspiratie uit. Ja, want toen vertel je bijvoorbeeld, kijk, dat is drie streepjes zetten maken of kruisjes, dat is wel even confronteerd dus met het leven. Had hij dat nog beïnvloed in die smaak? Dus dat is de oors in de muziekstierst? Ja, denk ik wel. Ja, in principe is het leven vrijheid, blijheid. Ja, zo'n soort wijzematen, maar zo is het net altijd. En ik vind het, ik ken hem omgekeerd, dus ik een vrij bekend nummer uit mijn repertoire. Dat zong ik nog steeds bij elk optreden. Maar ik ken heel goed een part van die en omgekeerd achter me kon spelen. Want die lachen en die traan, dat is het leven. Weet je wel? En het klinkt voor iemand die het vast omgekeerd net kent, maar een part van die wel, is het heel vreemd. Want ik begin ik stap het leventje uit de kist. En ik ga wel eens ergens weg, dat hij toch van, wat zou het nou? Je had een begrafenisfeest in en nog wel uit de kist stappen. Ja, maar dat is het leven. Ja. Weet je wel? En ik denk dat de kracht is in mijn muziek en in mijn optredens. Dat ik dus een humor breng, maar ook de serieuze kant. En dat vind ik voor mezelf ook het belangrijk om te doen. Als ik die diepgang net mee breng in de muziek, dan hou ik voort op. Ja. Want alleen maar meezingers doen omdat ik nooit het leuk vind, dat vind ik net leuk. Dan wordt het te vol een trucje dus. Dat is net mijn ding. Die ben daar heel goed in en die doen dat heel goed en daar heb ik alle respect voor. Maar dat is net mijn ding. Nee. Heel leven, jawel, de Bounty Hunters of the Wall, Johannes Riepma. En het nummer, en dat wist ik eerlijk zijn net, maar nou weten we het al. Skreun ik terug mijn gast, Marcel Smit. Want Maarten wist ik dus dat Delzet hier is. Ja. Maar dit vind je leuk, hè? Ja, dit vind ik mooi. Skruwen. Ja, dit vind ik leuker. En die jongens gaan dan eigenlijk helemaal miljoenen haal natuurlijk, hè? Ja, maar ik vind dat machtig. Doe brengt iets, maak eens won. Mij hun iets, hè? Want ze moeten wel mee eens wijzen. Dus het is hun nummer. Hè? Het moet hun nummer worden. Het is net nummer voor mij. Er zit misschien wel een handtekening van mij. Want ik heb wel een bepaalde screw-stijl misschien. Maar het wordt een nummer van oor. En dat ga ik in mijn holle dat ik het screw. Dus ik zal dat zelf net ergens spelen. Want het is hun nummer. Maar ik vind het te gek om iets te maken. En dan helemaal, als het dan geproduceerd wordt en opname wordt en dat het in één keer zo klinkt. Ja, er zit zo'n groot verschil tussen die demo die ik voor hun maak en wat Jim nou
dagelijks op de radio draaien, dat is een groot verschil. Goed bewaring, verletten dan wel eens leuk. Dat is zeker. Dat gaat nooit verleen. Paken Marcel door het kofferkiep, maar Ja. zo wie het ooit bedoelt. Ja. Met dat songschreeuwen, vreet me wel zo. Hast de structuur van zijn nummer voor in de holle? Nee, maar dat kan echt alle kanten op gaan. Want du hast dus net een vast schabloon. Nee, Dan zei ik ze doe nou, alles ik op doe basis van onkunde. En als dat de basis is, dan haast ik geen vastigheid. Dus Nee. dan kun je alle kanten op gaan. Maar ja, dan kan ik sabot uitwaaien. Dat de ballon het heel soort in de prullenbak. Dat kan ik me voorstellen. Ja, maar wat goed genoeg is, dat bloedt oor. En ik ga soms ook wel eens... ik wil wel dat ik elke dag een goed idee hier van een veske. Want dan heb ik eigenlijk elke dag een goed veske. Dan mag het soms wel uitwerken. Maar als een idee haast... Dus dat hele leven, dat is eigenlijk een hele simpele versierzin. Maar... Ja, hoe oprechter was het haar? Heel even, ik show wel wat in die. Ja, het hoeft niet heel ingewikkeld, weet je wel. En als je dan in de veenhoop in de tent zit en de Justin en zegt, hey, leven. Ja. En daarna... Meestal mag het nog een keer zeggen, maar Ja, de muziek zit al in zijn lood. Ja, dat is dan wel Hey, ja. Maar dan nog komt het door. Hey, leven. Ja, en die kracht die er niet zit, maar toch wel het verhaaltje, weet je wel. En als dat dan vindt, ja, dan komt de structuur wel. Het is net dat ik in riemschema's vastzit. Of ik vind het ook interessant om dat elke keer te verhoren. Ja, maar ik ga ooit eens een keer het dorp van Wim Sonneveld ontleed. Weet je wel, hoe zijn riemschema in elkaar zit. Ik maar worden vestjes. Want daar leest van. Daar leest van. Hoe zit een vestje in elkaar? En het hoeft niet altijd heel strak. Op een lettergreep nauwkeurig. Nee, soms maar ik denk wel, wel songschreeuwen zijn eigen natuurwetten had, of niet? Nou, voor mij wel. Ja. Hè, dat wat voor nou net werkt het voor mij wel heel goed. En ik ben in sommige dingen heel mierenneukerig. En andere dingen laat ik bevrijden. En dat zal over zeggen, nou, zo staat het nog wel doen. En ik moet wel zeggen, ik kan het nooit lezen. Dus alles is letterlijk op basis van onkunde. Ik ook net zo lang in het hak zetten dat ik denk, dit klinkt goed. Dan neem ik het op. En dan kan ik wel de akkoorden erbij zetten, wat het is op gitaar. En ik ken Nico daar een hele toffe productie van uitzien. Maar als een pianoorkest dat speel je maar, of een striekorkest, dan maak je Peter van der Zwaar of zo bij, of wie je bekasp is, dat hij daar een arrangement van maakt. Want dat ken ik net. Maar het arrangement had niks te krijgen met het veske. Als het veske stiert, komt de rest wel. Is er een groot verschil in dat opzicht met die beide muzikale maten, Pieter en Gurbe, Pieter Wilkes en Gurbe Douwstra? Binnen het drie verschillende wereldjes of liek je hem heel bot in dat opzicht op elkaar? Ik denk dat het van beide wat is. We lieken op elkaar. En het zijn drie verschillende werelden. Want doe kerst precies hey, dat is een Pieter Veske, dat is een Gurbe Veske, dat is een Marcel Veske. Dus we doen echt ons eigen ding. Maar wat we dus gemeenschappelijk hebben, en dat is die net alleen de interesse in het Amerikanen, maar bovenal het interesse in Friestalige muziek. En ze plagen me echt wel dat ik het soms wat te wat doe. Of dat. En ik leer een heel soort van hun. Hè? Want ik weet nog wel, ik zo'n voorbeeldje. Maar omgekeerd broekte ik van slim naar dom. Hè? Maar slim, ja, toen had ze een slim ongemak, of iets anders. Maar het is van toek naar dom. Dus dat ben denk je sowieso, dan denk ik, bliksem. Maar dat ben tekstcorrecties. Maar meer in hoe je steen je door je gitaar om. Pieter broekt dan wel eens de bas, hè, erbij. Ja, Friesikanen broekt Pieter de. En dan treft elkaar op een soort level van hoe het naar een veskesjost. Couplet, refrein, brugjes, et cetera, et cetera. Ja. Ben dat hele aparte werelden? Ik op dat met. In de opbouw van veskes, Puur muzikaal. Dat denk ik wel. Dat sabisa. Als je wie schroeven noemen, ik wil muistreien. Dan is vaak de basis al wel wat bekend weten we heen willen. Dus schroeven ieder zijn compleet of zo. En dan hebben we de keersankjes die hebben we dan al. Of die maatjes met muistreien. Maar de vakkaart voor muziek is ook heel anders. Zo'n Luke Bryan, daar hing met Pieter nog net van jet. En dan spelen we dat. En dan zeg je, ja, dat is toch wel een onvulling. Ook in die Friesicana shows, weet je wel. En dan merk je eigenlijk gewoon dat we drie verschillende smaken hebben. Maar juist als dat mixt, we gaan tour die al die theaters zitten haast vol. Ja. Dus we een 14 optredens.
En er komen dus nog 2 Ieperlof-concerten achterom. Maar het werkt het blijkbaar. En mensen vinden het mooi. En ze komen weer en ze nemen ook mensen mee. Maar ik onderling, want Kissel de Hasses wel inslaan op een game natuurlijk. Hè? Maar ja, het is voor ons alle tweeën. Wie ben lieke dwaas als wat. Maar ook dat werkt het weer. Er is nooit spul. Het is, hoe noemen ze is het net zo. En we hebben echt wel eens dat je zegt van dat zoekt als Zoudewaan. Maar dat is. En de Veskes ben ingestudeerd. Alles wat er tussen gebeurt, dat gebeurt er. En dat is de ene jongen heel anders dan op de andere jongen. Nou, we draaien dwarsbongels, hè? Twee dwarsbongels. Ja. Ja. Maar een grote val heeft voor Friese muziek en Amerikanen muziek. Ja, ik kan het me voorstellen. Wat je trouwens doen? Want je neemt het Friesikana XL. Ja. Wat is er XL, hoor? Lang spelen. Ja, ja, wat is heel lang. Extra lang spelen. Ja, we hebben Freed even... nee, man, ja, we repeteren. We repeteren Freed waar. Maar we hadden natuurlijk dat we Friesikana 4 wat we in de theaters gebracht hebben. De Friesikana 5 komt er ook voor oor hier. Voor Friesikana XL. En dat zijn echt de shows die we in die theatertuin in Riesdorf en de theater in de Broeksterwaard. Daar hebben we dus Friesikana 4 met onvulling van de oren-editie, steeds maar. Ja, het is eigenlijk bij alle edities een beetje bij elkaar. Ja, grofwijs zijn. Ja. En ik hier bijvoorbeeld een nummer van Greg Trooper, dat vond ik heel leuk om te doen. En heel stiekem, ik mag het eigenlijk misschien net zeggen, maar wie ben echt bezig met een CD? Of in ieder geval met opnames. Die zit er ook om te komen. En When I Close My Eyes, dat vind ik een geweldig nummer van Greg Trooper. En dat wil ik heel graag nog een keer spelen. En dan hoef ik de heer maar om te zien. En dan zeggen ze, ja hoor, die over erbij. Dus en dan kunnen we die spelen. Dus het werden 2 dikke sets in die Ieperloft. En we hebben mooi waar gereserveerd. En in Broeksterwaard kent ik toch hier met wat minder waar. Dus dat is ook wel mooi. Neem nog even de data. 2 juli in Ries. Als het heel meer waar is, wordt die verschoten naar 9 juli. Dus die hebben een uitweek datum voor. En 23 juli is in Broeksterwaard. En dat kan Sabisha Trogi. En dus dat kan oerdekt. En dus dan komt er een soort van tent-achtig iets boven. Verder nog plannen? Ja, een heel soort. Ja, ik wil echt bezig met mijn eigen werk. Mijn band is weer compleet. En dat speelt pas begin oor hier weer. Dus van begin oor hier ben ik met de boeken maar de hele handel. En dus, maar daarover later meer. Maar dat vind ik machtig. Ik vind muziek maar iets mooi, alleenig. Maar mijn oren is dat nog volle mooier. En dat is net alleen mijn Gerben en Pieter. Maar mijn eigen repertoire kan ik brengen. Dus mijn nieuwe bassist Titus Steekstra. En mijn vertrouwde gitarist Jelmer Haringsma. Maar Titus is eerst ook nog bassist in De Tocht. De productie natuurlijk die aan in oktober losgaat hier in Ljout. Dus die ben ik even kwijt, maar ik wacht heel graag op hem. En dan gaan we er het mooiste van mij in Takomeer. Brand Cup. Ja. Gaan we aan het eind van dit programma draaien. We gaan gezamenlijke ervaring met hem bij naar Amsterdam reizigen. Ja. In een heel liet zeeltje. Ja. 2 keer hebben we er in de West, hè? Ja, maar dat liedje zeeltje is bij mij het meest hingebleund hoor. Ja. In de liedjeseel van Paradiso. Ja, dat liedje, ja. Intrigerend man. Voor mij hier de 2e keer dat we misschien net volle zin horen. Wie naar weer te kleer. De eerste keer hier dat ik wat te volle of naar bloot dan in ieder geval. Ja, dat is whisky er weer heel op. En ja. heel grappig detail overigens wie dat voor of tijdens de pauze dat blik dat het hok de helft er weer met Friezen vult volgens mij. Ja. Want oerlijk juist Friese taal. Ja, dus ja. dat vond ik een heel. Nou, dat weer puur toeval. Ja. Ik snap het wel, maar lees het even uit als het worst. Fantastische singer-songwriter. Maar even, een jongen komt in Amerika. En dit is ook zijn naam. In Amerika is er echt een hele grote jongen. Scrooge Cracks is daar. Een protte verhoorn. Ja, is grote prut verloren. Dat hebben we dat hebben we nou ja, als overeenkomst. Ik vind vooral hoe hij is de tekstbeleving. Eigenlijk luister gewoon naar die tekst. En daar zit stukjes in als je echt denkt van hoe bij mij begint vaak een tekst in de hol. Het is een filmpje en ik maak dat filmpje gewoon heel goed verwoorden. En als ik naar dit versje luister, dan zie ik een filmpje. En dan raak ik het ermee. En het hele album is vrij
vrolijk, dit album. En dus hier had ik echt hele leuke versjes en ik hoorde dingen. Waar ik ook inspiratie uit had trouwens, want het is net alleen maar kommer en kwel. Maar dit is wel echt een... ik ga net echt, als zij is van... favoriete versjes, maar ik denk wel dat deze wel in mijn top 10 komt. Ja, want Ian is er afvallen. Louis Armstrong, Wonderful World. Ja. Waarom is die draai won? Nou, ik was er emotioneel van. En dat weer op een heel bijzonder moment. Ik ben met mijn zoon naar Feyenoord Cambuur West in Rotterdam. En we reden weer om en we die nummer om nummer. Dus dan beziek je hem wat op te vieren mijn muziek die ik mooi vind. En hij probeert het dan mee te besmetten met mijn muziek die hij mooi vindt op dit moment. Hij is 14. En dan juist van alles. En we zijn kort voorbij Lelystad op de veromreis. En dus het viel behoorlijk laat in Lelystad. En toen pakte hij de Spotify ervoor en toen staat er dit nummer in, met het code van TikTok. En ik ken dat van opa en dan zit mijn zoon in de auto. Ja, ik kreeg wel een train van in eigen. Ja. Cirkeltjes rond. Dank u wel. Friend once told me, he said, boy, you sound so lonely, all those cheating